Op de laatste training, voorafgaand aan de wedstrijd in Ajax, is Miralem Sulemani vol zelfvertrouwen over een goede ouder in. Het tweede plak is om eens in zicht en Ajax wordt het volgende slachtoffer. Ako svako bude dao 100% svojih mogućnosti u sklopu tima, ja mislim da ne bi trebalo da bude većih problema. Miralem Sulemani, Seesma Mickey, is in zijn eerste seizoen bij Heerenveen uitgegroeid tot de publiekslieveling. Dat had er net alleen nog te danken aan zijn doelpunten en zijn prachtige dribbles, maar ook omdat hij zo positief in het leven zit. De Lietse Serviër had altijd een lach op zijn gezicht. Pa trudim se da nikad ne budem tužan, da u svojoj okolini uvek kad sedim u društvu da budem srećan, da raspoložim i njih ako je moguće, ako su tužni. I tako mi je lepo i tako ću ostati. Met 14 doelpunten en 9 assists achter zijn namen is Sulemani de revelage van dit seizoen. En dan te betekenen dat Sulemani een drege start hier in Friesland. Doet hij de oerstap maken van zijn orenclub Partizan Belgrado naar Heerenveen, koen de clubs het net eens worden over de opleidingsvergoeding. Uiteindelijk waart Sulemani voor 6 man kost toch het FIFA. Voor een 18-jarige jongen, hierondal alleenig in een vreemd land, is dat net makkelijk. En op een nij is het zijn positivisme wat hem door deze drege periode heen helpt. Ali šta da radim, to je fudbal. Ja sam profesionalac, to sam izdržao na najbolji mogući način. Najgore je za fudbalera kad ima pauzu, kad ne sme da igra. Ja sam sve to shvatio, u glavi sam raščistio sa svime i trenirao sam svaki dan, možda i po 2 puta svaki dan, 6 meseci, tako da jeste upravo ta želja za fudbalom mi je sprečila da mi bude još gore. Mislim, imao sam sreću da imam Danijela Pranjića i Dragog Putevskog koji su mi dosta pomogli ovdje u klubu. Tako da sam prevazišao na najbolji mogući način, počeo da igram i mislim da ste zadovoljni mojim igram do sada. Daniel Pranjic, de namme is vol. De Kroatische middenvelder ontfermt hem hoe zijn 9 jongere ploegenoot. Zowel binnen als buiten het veld, werd Pranjic is, daar is Miralem Sulemani. Pa veoma je važno bilo da se ja uklopim u sve ovo, ipak je ovo nešto novo za mene, mlad sam. Pomogao mi je dosta da se uklopim u ekipu što se tiče jezika i sad ga smatram bukvalno u privatnom životu kao brata. Krekt van het skoft scoort Ajax de 0-1 door een doelpunt van Luis Suarez. Onderkant van Heerenveen is Sulemani 4 de gevaarlijkste aanvaller. Maar zijn snelheid is hij een constante pleeg voor de verdedigers van Ajax. Ze krijgen amper vat op hem, want Sulemani is rap. Sulemani is heel rap en dat had er eens altijd al west. Hij had geen enkel idee hoeveel seconden hij doet over de eerste 100 meter. Pa ne znam da smo imali test na 30 metara, nismo na 100 i 30 metara sam trčao 3 sekunde i 72 stotinke. Pa jest, uvijek sam i u osnovnoj školi u prethodnim klubovima sam uvijek koristio svoju brzinu, tako da i sad je koristim i vas pitam da li sam dovoljno brz. De vraag stellen is oerstallig en omdat Sjentelitten gaan we waarom na jeder dit seizoen in de wedstrijd in de Graafschap. Op eigen helte krijgt hij de bal om vervolgens 3 man de finale uit te rennen. Als lidjonkje groeit Sulemani op in Belgrado en dan is er maar 1 club dat hij van voetballen wil. En dat is Partizan. En dat komt ook omdat zijn heid een fanatieke supporter is van die club. En al gauw is ook de Lietse Mickey besmet met het virus van Partizan Belgrado. Pa još kao mali sam počeo da igram fudbal, mislim u kući sam šutirao sve što je okruglo. Mami sam dosta vazni i svega porazvio po kući, tako da počeo sam da igram od 6. godine u Bsku iz Batinice. To je klub u mom naselju gdje sam živeo. Posle 3-4 godine sam prešao u fudbalski klub Partizan u Beogradu i tamo sam proveo 8 divnih godina, naučio uglavnom sve što sada ovdje pokazujem i sada sam ovdje. In Ajax rekt Sulemani binnen zo'n minuten 3 keer de peel en de lotte. Maar hij scoort ook en dat is dan al zijn 14e doelpunt van dit seizoen. En dat valt op. Na 1 seizoen had hij de interesse wekt van verskate topclubs, onder andere Ajax en Chelsea. De Vroot leidt ons zijn voeten, maar zijn contract bij Heerenveen rint nog ont 2010. Pa u ovoj situaciji trenutno ne razmišljam o odlasku. Mislim da je dobro za mene i za moju karijeru da ostanem još 1-2 dana u Heerenveenu. Ovdje sam presrećan, navijači su me super prihvatili. Rekao sam, bukvalno sam kao kod svoje kuće, naravno da u ovom trenutku ne razmišljam o odlasku i interesuje me samo Heerenveen. Pa da, sad smo u periodu pregovaranja i ide u dobrom pravcu i nadam se da ćemo se dogovoriti da će sve biti u redu.
Na Ouderin is de teleurstelling grut. Ajax wint met 4-2. Maar Soleimani kreeg alleen nog al in de tweede helft 8 grutte kansen. En dan is 1 doelpunt wel wat onder magere kant. I meni kao špici igraču nikad nije dosta golova. Mislim, špici igraču je zadatak da postiže golove. Ja sam danas dao 1 koji nije bio dovoljan mojoj ekipi Herojina da pobedimo. Sljedeću utakmicu ću probati, mislim, potruditi se, dati sve od sebe, da se koncentrišem, da postignem ono što sam promašio danas. Soleimani wordt nog wel uitroepen tot man van de wedstrijd, want ook al mist hij tal van kansen, Soleimani blijft populair bij het publiek.